Ja. Die zet de zaak hier even in de bron. Kampioen Jurre. Ja, nou, gewoon degelijk. 3 keer op Riegen. Ze flikken. Het Jurre kongsmeisje wil om 4 keer op Riegen kampioen te worden, maar hij wil in vorm wezen. Maar dat zit wel goed. Jurre is er klaar voor. Jurre weet wat het man had. Ik denk dat hij er super voor zit. En volgens mij had de Rikke een soort zin om. Jelmer Chardon runt het Hienstebedrouw in Jorvert tegemoet met zijn vrouw Anita. De laatste jaren met groot succes. Het kampioenschap van Jurre had er flink om bijdroegen. Door hem konden we toch dingen van die we net konden van. Zijn nieuwkomelingen weer omkepen. We hebben naar je stal gebouwd. Dus alles mooi ook hoor, dat het een soort voor u betekent. Jelmer Chardon, hij flikt het 3 keer op Riegen. En daarmee even na die Norbert, die ik 3 keer achter de koor kampioen waard. En Volker. 3 keer op Riegen kampioen is bijzonder. 4 keer op Riegen zo fenomenaal en uniek wezen. Maar een halszaak is de 4e titel net. Ik denk dat we sowieso een unieke dienst hebben. Om het voor de 3e keer op rij te doen is natuurlijk al heel bijzonder. En de 4e keer is bijzonder, maar ik denk ongeacht voor de 4e keer, het is gewoon een bijzondere dienst. De Chardons hebben mij Jurre en ik mij IJse 4-8 Jochen, die het ook altijd goed docht op de keuring en hoe verslaanbaar is op concoursen van de Sjees, een tal prachtige jaren achter de reg. Het succes kan net op, maar toch joggen de Chardons alweer verder. Wat voor u het belangrijkste is dat we weer een nieuwe toppen krijgen. Dat is belangrijk. Iedereen kent Jurre wel, iedereen weet wel hoe goed dat is. Dus het zou voor u mooi zijn als we haast een Jurre 2.0 hebben.